Oké heren, welkom. We hebben nog even het afwerken op een goal wat we nog even gaan doen. We hebben geen partij dit keer nog, helaas. Dat zit er nog niet in. Ja, denk aan die 1,5 meter. Ja, die staat voorop, hè. Ja, ik loop daarheen. Ja, speel in, Kaas. Ik loop hierheen. Ja, niet zo ver. Ja, ik speel daarheen. Ja, jij loopt daarheen. Piet. Op mij, op mij. En waar loop ik heen? Nou, dan hierheen. Ja, En dan? daarheen. En dan kom je het midden nou. Oké. Ja? Ja. Hup, draai open, speel. Trainer, Ja, snappen ze het ambitie? jawel, gaat wel goed, sorry. Ja hoor, alleen bij sommigen die zijn een beetje hardhorend. Ja, en dan moet je het af en toe wel eens 3, 4 keer uitleggen. En dan is dat maar niet altijd mijn sterke punt geweest. Ja, omdat je zelf toch wel redelijk hebt gevoetbald. Dan denk ik van, jongen, nou snap je het zo langzaam wel eens een keer. En dat is dan wel voor mij de moeilijkheid. Wat dat betreft is John en mij passen precies bij elkaar. John is heel rustig. Ja, oké, komt-ie. Nou, speel in. Let op, let op. 1, ja. En nou, daar in het midden. Doe maar lopen, Siep. Kees, lopen. Jij moet door. Jij moet nou lopen, Dick. Oké. Nou heb ik begrepen dat van de beide trainers, dat jou de geduldigste binnen. Hoe reed het? Dat, dat heb je goed. Nou, we zullen het er nog eens over hebben. Dit is Sneekwit Zwart. En we spelen hier walking voetbal. Maar waar het ons om ging, toen we ermee begonnen, toen ging het erom om oudere mensen achter de geraniums vandaan te halen. Ja, oké, en loop door, naar het verse dopje, Klopt het dat u vandaag voor het eerst bent? Ja, En hoe vindt u het? geweldig. Heel goed, Even een paar ballen mee. heel goed. Neem een paar ballen mee, jongens. Had ik niet gedacht. Dus ik moet ook meer beweging hebben. Ik zat te veel stil. Ik zat te veel stil op de stoel. En dan ga je televisie kijken en zoiets. En dat is natuurlijk niet goed. Ah, oh. Wat jammer nou, hé. En hoe oud bent u? 84. Dat had je niet gedacht. Nee, maar ik ben het wel. Ja, doe maar, ga door. Hup, volgende keer. Hup, Piet, hier. Piet, hier. Kom maar een beetje tempo, Piet. Komt-ie, Bertus. Nee, rustig aan. Ja, in. Nee, jij moet, ho. Jij moet hem inspelen. Oké, en doorlopen daar naartoe. Ja, nou, kijk, hebben we hem. Bijna. Kaatsen. Hup, doorlopen. Piet staan blijven. In. Ja, kijk even. Ja, tadadadam. En nou dribbelen naar het midden. Nooit lang. Hup, lang. Ja, en nou paas je weer. Ja. In. Tik. Hij is helemaal lekker. Ik kan me zo voorstellen dat geduld ook wel belangrijk is. Het is gewoon een oudere doelgroep, hè? Ja, dat klopt. Precies. En Jappie die wil, die wil meteen dat elke oldtimer meteen een dikke slee is en het nieuwste model. Dat heeft allemaal tijd nodig. Nee, Piet, jongen.